Genomineerd als Abiant starter van het jaar. Bombi Dokkum. Bombi Dokkum is door RTV Noordoost-Friesland nomineerd voor de ondernemersprijs in de categorie Starter van het jaar 2015. En hier ben we tierenblierd en trots op. Maar nu hebben we Jim hulp echt nodig, want Jim beslist uiteindelijk wie er wint. Stem daarom op Bombi Dokkum. Alvast bedankt en ons ziens bij Bombi. Genomineerd als Abiant starter van het jaar. Lunchhuis De Lauwers. Dus ik zou zeggen, stem op Lunchhuis De Lauwers, omdat ik en mijn meesten 100% inzet tonen voor wat we doen. En dat ik de stap wat waren te zetten voor zoiets, dat is een heel grote stap best. En we proberen de meisjes allemaal wat goeds, want de meisjes daar hebben Jim steun voor nodig. Dankjewel. Genomineerd als Abiant starter van het jaar. Opijnstein.nl. Waarom zou u nou op ons stemmen? Het is ons doel om uw omzet te verhogen. Momenteel staan we al met 270 zoekwoorden op nummer 1. En wij willen dan ook de beste technieken en strategieën voor uw bedrijf toepassen, zodat u ook op nummer 1 komt te staan. Wij werken keihard voor u. Heeft u niet het idee dat wij keihard werken? Dan doen wij het niet goed.